Helen! Helen! Sam, Ik ben Sam! wat is er? Wat is er, Sam? Ja, wacht hè. Ik ga hem helpen. Ik ga hem helpen. Kom maar terug. Wat was je aan Oei. het doen, Sam? Ik ben Sam, ik kom hier. Waar? Sam. Oh. Wat was je aan het doen, Sam? Wel, ik wou eens in een ander huisje gaan wonen. En ik dacht, ja, dit is perfect eigenlijk. Maar ja, toen zat ik vast in mijn laken, want er was te weinig plaats voor mij. Ja, maar Sam, jouw huis is nog goed. Waarom hoef je toch niet ergens anders gaan wonen? Sam. Ja, oké, ik wou het maar proberen. Oké. En weet je nog dat verhaal van die muis die ook ergens anders gaat wonen? Ja. Ja. Dan gaan we daar eens naar kijken. Wij gaan daar eens naar kijken. Hè.